Hoe vier je carnaval in tijden van de coronacrisis? Met die vraag worstelt de Pila's, net als alle andere carnavalsverenigingen in de gemeente Venray. Vorst Leon Aarts heeft al enkele puzzelstukjes op de juiste plek gelegd. Ja, de vastelovend is nog echt wel wie de weg, maar ja, met een organisatie als de Pila's kunnen niet een week van tevoren beginnen. Dus hebben wij toch gedacht om het hele verhaal, alle radertjes in werking te stellen. Om voor Venray toch weer een geweldige vastelovend te gaan organiseren. Hoe en op welke manier dat is, dat zal afhankelijk zien van een aantal dingen, zoals de RIVM-richtlijnen en dergelijke. En wat er mogelijk is. Maar wij zien al begonnen met de voorbereiding op vastelovend 21. Ja, en belangrijk misschien wel, er komt de prins. Ik durf nu al te zeggen dat er een prins komt, dat er adjudanten komen, maar ook zeker dat er een boerengezelschap komt dat er weer aan gaat komen. En dat we met die mensen weer een geweldige vastelovend gaan houden door ons Gansenrooy of in ons Gansenrooy. En waar we dus willen dat de vastelovend niet vergeten wordt. Dat is een traditie die al, ik weet niet hoeveel jaren al in ons land, hier in ons Venrayse land bezig is. En die moeten we in ere houden en dat proberen we ook. En dat proberen we zo goed mogelijk te doen en met alle voorwaarden die er dan aan gesteld werden. Het Forster Rotsbal, en dat zal waarschijnlijk met evenementen, grote evenementen worden, 6000 man op een plein, dat zal, zoals het er nu uitziet, wat lastiger zien. Dus daar kunnen we misschien niet aan voldoen, maar er zal wat anders verzonnen moeten worden. Maar ik denk dat wij binnen de Venrayse vastelovend en ook in de kerkdorpen zat creatieve mensen hebben om door tot een hele mooie en een gave, unieke oplossing te komen om dat feestje toch te kunnen vieren. Ja, Venray en de kerkdorpen laten zich niet afstoppen door het coronavirus. Nee, we vinden het heel vervelend hoe de situatie nou is. En we vinden het echt verschrikkelijk wat er allemaal gebeurt. Maar als wij alle richtlijnen in acht nemen, hopen wij dat wij een veilige, maar een geweldige vastelovend kunnen organiseren. En in dat gebied laten wij ons niet klein krijgen door corona, maar gaan we vastelovend proberen te vieren. Let een beetje op elkaar, maar zeker ook op een ander. Vastelovend samen met elkaar.